Ja, die betalen natuurlijk thuis ook geen energie, dus die gaan lekker onder de douche staan en die doen ze misschien wel een jaar lang, want ja, er komt warm water uit de kraan, de jachtbaan. En dat kan Assen echt net meer. De prijzen zijn extreem heeg. Zo verneemt ook voetbalvereniging Bikwik Dokkum. De energierekkens worden voor de club duurder en duurder. Heegt hij het voor maatregels? Dat we leiders en trainers, maar ook iedereen gewoon bewust maken van het feit dat wij dus echt een hele hoge energierekening hebben. En dat we met z'n allen een taak hebben om daar gewoon heel bewust en zuinig mee om te gaan. Dus we zeggen ook aan leiders en trainers vragen, goh, let op je team, instrueer ze, doe ze net te lang, gauw weer onder de douche bij. Maar net alleen nog de leden van de club kunnen een handje helpen. Bikwik is zelfs al drokdwaande bij de takkomst. We hebben sinds voor hier 60 zonnepanelen op het dak lezen. Nou, dat wordt misschien binnenkort wel meer. Er zijn alternatieve manieren om wetter warm. Dus daar ben we nou druk mee bezig om uiteindelijk te investeren in de takkomst. En uiteindelijk wat minder afhankelijk te worden van externe leveranciers als energiemaatschappijen. Of er meer maatregels nodig binnen is nog net duidelijk. Maar de club sluit niet uit. Dat misschien een contributie iets omheen gaat, ja, dat is een van de punten. Dat zullen we de komende tijd evalueren moeten. En dan wordt er wel op net een beslissing aan.